Terug van weg geweest, de torenvalken. Dit keer hoog in de watertoren van Hoogeveen. Vrouw worstelt met een braakbal. En man-valk wacht geduldig met een nieuwe muis. Man-torenvalk herken je aan zijn grijze kop en roodbruine rug. Vrouw heeft een bruine kop. Het is een hecht stel, dat kan je wel zien. En dan het eerste ei. De torenvalken zijn er vroeg bij dit jaar. Van de slechtvalken weten we dat ze vroeg in het voorjaar eieren leggen. Man brengt een prooi. Nou ja, wat er van over is. Het gaat er toch wel in. Man is aan de beurt om te broeden, vrouw mag de vleugels strekken. Even die 4 eitjes onder de warme veren krijgen. Ja, hij zit. Bij de steenuilenkast is het onrustig. De kauwen die blijven klieren. Met al dat kabaal is het niet fijn eieren leggen. Gelukkig houdt vader de kauwen op afstand, zodat de vrouw zich kan concentreren op het leggen van een ei. En met succes, daar is hij. Vrouw Bosuil ziet na ruim 4 weken broeden haar eerste kuiken uit het ei kruipen. Ach, dat is toch altijd zo'n mooi moment. En al snel voert moeder het witte pluizige bosuiltje kleine hapjes muis. Dat is mooi.